De partij 50PLUS in Zeeland kiest voor eigen logo na ruzies in landelijke top. Op het ogenblik gaan we natuurlijk toch een beetje de ronde door van een ruziepartij. Maar we proberen het wel te tackelen in Zeeland. En verder vandaag. Zoektocht naar babypoesjes. En Piratenpark wordt hotel. Goedenavond. 50PLUS in Zeeland laat zich niet kisten door de problemen in de landelijke top van de partij. Eerst vertrok lijsttrekker Henk Krol. Daarna hield de partij maar 1 zetel over na de Kamerverkiezingen. En ook die is weg nu de nieuwe lijsttrekker, Liane Den Haan, voor zichzelf is begonnen. Maar de Zeeuwse 50PLUS'ers blijven hun partij trouw. Al gaan ze wel met een eigen logo de gemeenteraadsverkiezingen in. 50PLUS stelt in het hele land maar 2 wethouders, waarvan 1 in Vlissingen. Wethouder Rens Reyniersen. Door de aanwezigheid van 50PLUS worden er nu in Vlissingen veel levensloopbestendige woningen gebouwd. Reyniersen zag de ruzies in zijn eigen partij de afgelopen jaren met ledenogen aan. We kunnen met z'n allen vaststellen dat de bevolking in Nederland aan het vergrijzen is. Dus is er een enorm potentieel aan ouderen waar op zich van alles voor te realiseren valt in die zin. En ja, het is jammer om te zien dat dat landelijk gewoon helemaal misloopt. Provinciaal fractievoorzitter Willem Willemsen relativeert de problemen in de landelijke top van 50PLUS. Op het ogenblik gaan we natuurlijk toch een beetje de ronde door van een ruziepartij. Maar niet alleen 50PLUS is ruzie. Je ziet, CDA gaat het niet goed, Forum voor Democratie hebben problemen, VVD af en toe. Dus ja, dat is een beetje inherent aan de politiek. Maar we proberen het wel te tackelen in Zeeland. En dat lijkt aardig te lukken. In totaal heeft 50PLUS nu 10 bestuurders in Zeeland. Verdeeld over de staten, waterschap Scheldestromen en de gemeentes Vlissingen en Terneuzen. Johan Hessing zit voor 50PLUS in de gemeenteraad van Terneuzen en het waterschap. Volgens hem blijven de Zeeuwse 50PLUS'ers een hechte club vormen. Richting de gemeenteraadsverkiezingen van volgend jaar. We zijn wel een eenheid en we doen het met elkaar samen. En wij willen als 50PLUS, gaan wij namelijk de verkiezingen in als 50PLUS Zeeland. We willen een onderscheid maken met 50PLUS landelijk. En waarom? We hebben namelijk gezien dat met de laatste verkiezingen van de Tweede Kamer dat 50PLUS Zeeland toch nog relatief goed uit de bus gekomen is. En dat willen we vasthouden. De Zeeuwse 50PLUS'ers werken voor de komende gemeenteraadsverkiezingen zelfs aan een aangepast logo. Dat staat voor 50PLUS Zeeland. Maar ze benadrukken dat ze geen nieuwe eigen partij beginnen. We blijven natuurlijk wel onder de vlag van 50PLUS. En als je kijkt in andere provincies, er zijn er heel veel afsplitsingen. En mensen die voor hunzelf gaan beginnen op hun eigen naam of zich aansluiten bij een andere partij. Dus dan zie je een verval van 50PLUS. En wij proberen namelijk 50PLUS namelijk bij elkaar te houden. Alleen met een ander logo. Maar de uitgangspunten van 50PLUS, die blijven natuurlijk overeind. Maar we willen ons alleen een klein beetje onderscheiden. Dat we zeggen, in Zeeland hebben we geen problemen onderling. En wij staan gewoon voor de Zeeuwse zaken. Het landelijk bestuur van 50PLUS steunt die eigen koers, zeggen de Zeeuwen. Het Zeeuwse logo van 50PLUS moet na de zomervakantie klaar zijn. De eerste coronaprikken zijn vanmiddag gezet op een zogeheten pop-up locatie van de GGD. Om hier gevaccineerd te worden is geen afspraak nodig. De pop-up locaties zijn alleen in de gemeenten Tholen en Reimerswaal, omdat daar de vaccinatiegraad lager is dan in de rest van de provincie. De GGD hoopt hiermee de drempel lager te maken om toch een prik te halen tegen corona. Op de pop-up locatie krijg je een Pfizer of een Moderna-vaccin. Het is heel gemakkelijk. Het is 300 meter van mijn huis vandaan. Dan lokt dat ook weer. Hè. Voor de kust van Vlissingen is vanmiddag een jachtje uitgebrand. De 2 opvarenden zijn op tijd van het jacht gehaald door een ander schip, meldt de veiligheidsregio. Omdat het bootje niet meer te redden was, hebben hulpdiensten het uit laten branden. Het lag ook niet in de weg voor de zeeschepen die langs Vlissingen varen. Hoe de brand kon ontstaan is nog niet bekend. Bij dierenbescherming Zeeland in Terneuzen schrokken ze zich rot toen ze een doos voor het kantoor vonden met 2 verwaarloosde babypoesjes. De kittens waren helemaal vies. Er lagen wel wat brokjes bij gegooid, maar ze hadden dus geen drinken. Er waren ook een aantal gaten in de doos. Waarschijnlijk voor luchttoevoer, maar waarschijnlijk zijn daardoor een aantal andere kittens kunnen ontsnappen.
Inmiddels zijn er 3 kleine katjes gevangen in de vangkooi achter het gebouw. De dieren zijn naar het asiel gebracht, waar ze momenteel maar amper plek hebben, in tegenstelling tot een tijdje geleden. Een paar maanden geleden, als we een kat op de website zetten, dan kwamen ze van her en der om een kat op te halen. Op het moment blijven ze eigenlijk heel erg zitten. Vermoed wordt dat dat te maken heeft met de vakantieperiode, maar dat het ook komt doordat mensen het drukker hebben nu de coronamaatregelen versoepeld zijn. Ik denk dat die kans zeker aanwezig is. Dat daardoor de toestromen van kittens weer zo groot is. De 5 kittens zijn nog erg vermoeid, maar naar verwachting komen ze er weer bovenop. En als nu de moederpoes ook nog wordt gevonden, is de familie herenigd. Vlissingen geeft tips tegen meeuwenoverlast. De laatste tijd zijn er veel klachten over schreeuwende meeuwen. De eieren zijn uitgekomen en dan zijn volwassen meeuwen luidruchtiger. Bovendien broeden ze nu vaker in de stad volgens deskundigen, omdat het buitengebied waar ze normaal broeden volgebouwd is. De gemeente kan weinig tegen de meeuwen doen, want het is een beschermde diersoort. Het advies is daarom: laat geen afval slingeren, haal oude nesten weg en geef ze geen eten. Piratenpark en zeeaquarium Het Arsenaal in Vlissingen gaat dicht. Het gebouw wordt omgebouwd tot een boutiquehotel met 50 kamers. Na 28 jaar verdwijnen dus ook de dieren, zoals de populaire roggen. Bij het bassin stonden vandaag ook weer veel kinderen om de beesten te aaien. Waar de dieren naartoe gaan is nu nog niet bekend. Er zijn ook al partijen die reageren van, wij hebben interesse. Dus nu is natuurlijk net het nieuws naar buiten. Dus we zullen gewoon echt zorgen dat ze gewoon een goede plek krijgen. En als je nog langs wil om nog 1 keer de roggen te aaien of in die scheepssimulator te gaan, dan moet je het deze of volgende maand doen. Want per 1 oktober is het arsenaal definitief dicht. De 16-jarige Omar Mattar vluchtte 5 jaar geleden uit Syrië en heeft een zware periode achter de rug. Daarover praten vond hij moeilijk, maar via rap lukte het wel om zijn hart te luchten. Rapper Bram van Banu hielp hem daarbij. Van Banu hoopt door middel van muziek probleemjongeren weer op het juiste pad te krijgen. Ik heb pijn, maar die hou ik nu verborgen. Kijk niet naar gisteren, ik ben nu bezig met morgen. Jongens praten veel, terwijl ze niks meemaken. 1 week, ik had 2 zaken. Ik zat in mijn cel, dacht ik moet die Tory laten. Liever een goede toekomst dan haram money maken. Waar ik daarmee wil vertellen is meer over mezelf. Dingen die ik heb meegemaakt. En specifiek voor de Syrische mensen die net in Nederland komen, wil ik hen meer inspireren. Omar kwam zelf 5 jaar geleden ook uit Syrië naar Nederland. Op school kwam hij in contact met verkeerde vrienden. Vaak op de straat, mama maakte zorgen, ik was er tot 's avonds laat. Kan er niks aan doen, heel de buurt is al verslaafd. We moeten afkijken, anders is het straks te laat. Als je vaak met verkeerde jongens omgaat, dan ben je wel op straat te vinden. Dan doe je een paar slechte dingen. Maar ja, ik heb ervan geleerd, laten we zo zeggen. Je ziet dat ook bij jongeren nu gebeuren, dat ze op de straat komen, maar dat ze denken van hé, weet je, ik kan gewoon muziek maken. Ik heb nu iets om voor te leven. Dat ze gewoon een stukje houvast hebben. Iets waarvoor ze willen gaan. De ambitieuze Omar gaat er helemaal voor en wil later rapper worden. Hij kwam tot het besef dat het straatleven hem niks bracht en is nu bezig met zijn studie. Bram herkent zich in Omar en merkt dat muziek een soort therapie voor hem is. Je bent toch ook een stukje bezig met traumaverwerking voor jezelf en gewoon het uiten van je gevoel. Als je dingen blijft opkroppen, dan gaat het vroeg of laat gaat het fout. En heel veel pedagogische vraagstukken die hoor je dus beantwoord worden in muziek. Dat is wel echt iets van nu. Het verleden heeft Omar achter zich gelaten en hij zit lekkerder in zijn vel. Ja, het gaat best wel goed. Ook met rappen. Zeg maar, rappen is een soort uitweg voor mij om emoties te uiten. Ik ben niet perfect, ik wou het goed doen, maar toch deed ik vaak slecht. Blijf strijden, ook wanneer ik het zwaar heb. Hou mijn hoofd omhoog en mijn rug kaarsrecht. Hoe je toch? Flinke zonnige periode vandaag, ook wel wat wolkenvelden. De temperatuur schommelde rond 20 graden bij een zwakke tot matige noordelijke wind. Morgen is het opnieuw vrij zonnig, wel meer wolken dan vandaag en landinwaarts vallen enkele buien. En dat is een beetje een voorbode voor de dagen erna. En dit was Zeeland Nu voor vandaag. Dan wijs ik u nog even op een gloednieuw programma vanavond bij Omroep Zeeland. Code Groen, over het klimaat en verduurzaming in onze provincie. Lekker blijven kijken dus. Een fijne avond.